20 juni 1845. 20 juni 2024. Het is vandaag precies 179 jaar geleden dat de eerste Nederlandse boeren voet aan wal hebben gezet in Suriname. Na aankomst heeft overgrootste deel van de boeren zich gevestigd in Groningen in het district Saramaca. Verslaggeefster Sifra Goudland was op locatie en maakte voor u het volgende verslag. Wij staan te Groningen in het district Saramaca bij de herdenking van 179 jaar boerenkolonisatie. Vanmorgen heeft de stichting Sranamburu kransen gelegd bij het monument ter herdenking van de boerennederzetting in Suriname. Niet alleen bij dit monument zijn de kransen gelegd, maar ook bij de gedenkzuil waar de begraafplaats is, waar de verschillende boeren zijn begraven die tussen 1845 en 1853 waren komen te overlijden tijdens een epidemie. Kijkt u mee. Elk jaar komen nazaten van de verschillende Nederlandse boeren bijeen om een krans te leggen bij het monument dat staat te Groningen in het district Saramaca. Deze herdenkingsdag wordt in stand gehouden door de stichting Sranamburu. Erik Rijsdijk, voorzitter van de stichting, geeft aan wat zo'n herdenking betekent voor de organisatie en ook voor de nazaten. Nou ja, het is in ieder geval een erkenning wat mij betreft van het lijden zoals er op het plaquette staat voorin van de mensen die toen hier gekomen zijn. Na een week ontstond er een ziekte, een epidemie waar de helft aan overleden is. Door minder goed bestuur, zullen we het zeggen, voorzichtig, is het niet geworden wat het had moeten worden. In 1848 zijn mensen richting Paramaribo getrokken. Die zijn daar in die omgeving uit vlucht. Quatta zijn ze boerderijen begonnen. De stad Paramaribo liep toen tot de Wanica-straat. Daarachter was het allemaal bos. Maar in ieder geval denk ik dat ik voor veel nakomelingen praat. We zijn blij dat ze hier gekomen zijn, gebleven zijn. 3 jaar terug werd op de openbare begraafplaats van Groningen een zuil onthuld met om en bij 250 namen van boeren die daar begraven liggen. Nadat er bij het monument kransen zijn gelegd, werd ook één gelegd bij de zuil. Naar zeggen van Rijsdijk was de data van de Nederlanders altijd bij de tijd en was het alvorens de zuil werd geplaatst geen probleem te onderzoeken wie daar allemaal is gestorven en er begraven ligt. In principe heeft dat niet eens zo gek lang geduurd. Er waren wat namen waarvan niet duidelijk was wat hun geboortedatum was. Dus daar is wat onderzoek extra naar gepleegd. Er stond één op die bleek teruggegaan te zijn naar Nederland en niet overleden. Maar die Nederlanders hielden alles bij. Het is wat dat betreft, je kon gewoon alles terugvinden. Dus het heeft helemaal niet zo lang geduurd om die informatie boven tafel te krijgen. Het is wel belangrijk dat je weet dat als je een naam opplaatst, dat hij er ook op hoort dat er geen fouten zitten. Dus dat is dan een stukje borgosuetie wat je hebt om te zorgen dat het clean en mean is. Maar niet zoveel tijd gekost dus. Toen vanaf 20 juni 1845 de 50 gezinnen, in totaal 384 mensen, met een contract voor 5 jaar naar Suriname kwamen, dachten ze ontgonnen akkers en vee te zullen aantreffen, zoals hen beloofd was. Er was echter niks, zelfs geen eten, drinken en medicijnen. Heden ten dage zijn er nog een aantal boerenbedrijven in Saramaca, Rijsdijk en Rieberg. De meeste boeren zitten in alle andere beroepen zoals grondverzet, aanneming, autogarages, de luchtvaart, ICT enzovoorts.